bereiken. En dat kon alleen maar door online. Dus zijn we een webshop gestart. We zijn gaan denken in de vorm hoe kunnen wij mensen bereiken. Omdat er zoveel stress is bij mensen. Waar is er behoefte aan? Daar zijn we vanuit gegaan. En iedereen zat in de stress omdat mensen niet naar de werk konden. Thuis zitten met kinderen ineens en moeten werken. Ja, wat is er dan lekkerder als je nog steeds die ontspanning kan hebben thuis? Een stukje beleving. Hoe kan je dat dan het beste naar buiten brengen? En dat is dan toch wel een online shop. Zodat mensen vanuit huis ook dingen kunnen bestellen. En toen zijn we gaan zoeken naar een makkelijke manier om dat zelf neer te zetten. En daarbij kwamen we bij mijn domein uit. Ik ben erop gekomen omdat mijn domein heel overzichtelijk was. En eigenlijk dachten wij, oké, als het niet alleen maar voor nu is in de corona, maar we kunnen dat dadelijk gaan doorpakken, dan heb ik een bedrijf nodig die mij ook verder op weg kan helpen en niet eventjes. En toen ik eenmaal de site zag van mijn domein en wat ik er allemaal mee kon, dacht ik, nou, dit is het, ik moet bij mijn domein zijn. We zijn begonnen met de webshop om eerst de ideeën uit te werken, de behandelingen te verzinnen, de filmpjes te maken en de content te maken. En toen moesten we het online gaan zetten in de webshop. Ja, en ik had geen technische kennis, maar ja, we moesten het wel gaan doen. Dus uiteindelijk hebben we de instructiefilmpjes en de foto's en hebben we er allemaal wel op gekregen. En het was even puzzelen, maar dat is goed te doen. Ja, de reacties zijn ontzettend leuk geweest. Maar weet je, er zitten toch al nog een paar dingen in waar wij zelf niet helemaal tevreden over waren. En dus we hebben dat de eerste paar weken was dat prima. Maar nu willen we naar een volgende stap. En vandaar dat we nu hebben mijn domein gevraagd om ons toch te helpen. Zodat we gewoon naar een volgende level kunnen.